Busreis met de signora. Weer. Morning. Ja, bovenop in de op. Ja. Let's go. Hallo. Wat gaan we? We gaan naar Enkhuizen. Ja, we gaan naar Enkhuizen. Je gaat nog mee. We gaan vis vangen. Goed zo. Oh ja, forel. Welke vis? Ayo, gue. Anan digi. Nyanyi, Bo. Irena. Hij heeft niet opgestaan aan de bak. Rico tapel is toe. Yo. Weer verrassing. Goedemorgen. Wit hè? Ja. Maar niet lang vandaan. Ja, dat zou best kunnen. De plaats maar dat je dingen. Museum. Zuiderzee. Oké. Toch organiseren. Wie wil dus mag zich opgeven bij Amit. Wat adressen man. Awas hati-hati semundur ya. Ya. Anan di bawah? Ik ada mengenang pelanggan. Belum pernah. Kebun paling. Oh iya. Dag mevrouw, waar gaat de reis naartoe? Naar een museum. Ja, nah, Fransman, dan kan di Mitterrand. Hey Fransman. Heb jullie zin in? Ja hoor. Ja? Die al? Oké, kampung. Chips, ik lust chips. Ora. Nee. Yang paling hal. Nou, de twee laatkomers die mogen trakteren op paling. Sam, bigimang. Er zijn er twee dingen bij Zuiderzee Museum. Je hebt een binnenactiviteit en een buitenactiviteit. Ai. Wat heb je daar, Sigo? Oh, ik heb lekkere kolom namens biasa Oké. Het is roze. Want we hebben nog niet genoeg ontbeten. Dus, kleintjes, alsjeblieft. Want Jawa semangat joh. Ja, echt jongen. In de bus maar weer markt. Ai, is prachtig weer. Kan niet. Scheepsknederen. Ayo. Het is vies weer man. Ayo Pak. Anan di? Amerika. Oh, Pomona. Pewo. Bunga Indonesia. Oh, ya. Iwani Bang. Halo.
Even zwaaien, even zwaaien. Ja. Hey, wow, wow. Chips. Chips in de... Even zwaaien. Voor de thuisblijvers, hè. Zelf gekozen. Prinses Varangi. Prinses? Ja. Staring. Staat in het havengebied. Dat is allemaal op loopafstand van elkaar. Mochten jullie vanmiddag na bezoek aan het Binnenmuseum Enkhuizen nog een beetje willen verkennen. Dan varen we momenteel op het Krabbersgat, zo heet dit stukje vaarweg. Dat leidt ons naar het IJsselmeer. Vlak voor het IJsselmeer gaan wij echt linksaf, want anders komen we in Urk terecht. Dat is te ver. En dan zien we daar straks 3 torens verschijnen. Dat zijn Kalko's, de Maartse brug van de Schelde. Heb jij dit net besteld? Nee, dat heb ik niet. Oh, naar binnen. Wat een weer. Nee, is dat dan even goed hoor? Hey, kom je! Welkom bij de stoommachine. De stoommachine. En hier is, je kan natuurlijk aandrijven wat je wil. Hier een wasserij. Ja. Rond 1900. Okay. In IJsselmuiden stond dit. Hij draait wel gerust. Ja, is beter dan een auto. Ja, dat is die mag mee, hè? Ja, zoiets ja. Een hele oude Tesla is dit. 900 graden. Ja. En daarvoor zijn Ja, het is een azijn. Ja, nou zeggen anderen ook een azijn is ook weer veilig slecht voor je wereld. Ja, maar het is wel. Maar Castella mas pasta manitas, sí. Nee, misschien willen ze niet. Trek. Ja?
Makkelijk. Ik ben zus. Ik dacht het. Dus, jullie hebben honger. Ja? Ja, man. Jullie hebben honger. Marlene, je hebt honger. Ja, kijk. We gaan lepel. We gaan vlogen. Ik kan me best voorstellen, je hebt gegeten, je wordt lui. Maar het is de bedoeling dat we nog verder op onderzoek gaan, hè? Ja, want er zijn 140 huizen. Er zijn 140 huizen, heb ik zojuist begrepen. Er is ook een boot. Die kunnen jullie gewoon instappen, gratis rondvaart. En Omo die heeft ook nog iets te vertellen, nee? Nee. Bij mij gaat het, als jullie klaar zijn met eten, moet je blijven zitten. Je kunt gewoon meteen doorlopen. Er zijn heel veel huizen, je mag ook naar binnen. Je mag gewoon vragen stellen, het is niet alleen voorbij lopen, maar er zijn heel veel dingen. Dit is de buitenmuseum. Ja. Als je richting het station die kant op gaat, dat is binnenmuseum. Ja, dan kan je even. Hallo. Apa jadi Uber? Pirates of the Caribbean. May tunog sa tunog ko ba ni Dex? Ik wil dan niet een solo voor, want daar hebben we nog niet gezien. Die kant zouden we al geweest. Waarom als we met de boot? Ja, die. Ja. Saja para umpatay. Straat, hè? Tipo. Oh, cepet. Oh, ja, goed, heel leuk. Ja, de regen hard nu, man. Hij is op hol geslagen. Oké. Hij kan 30 km per uur. Ja. Sarah is familie van de White Horse.
man is de slaaf van de vrouw. Wow. Villa Nieuwenhuis. De man is de slaaf van de vrouw. De ouders van de kinderen. De armen van de rijken. De burger van de straat. Zeg, je bent in de keuken, je bent in de boterali. Uithalen, want ik had enorme fouten gemaakt omdat ik dacht dat ik beide dingen tegelijk kon, namelijk en breien en praten. Ja, maar ga niet weg. Nee, dat is alleen voor vrouwen weggelegd. Ja, die kunnen meerdere dingen tegelijk, hè? Ja, die kunnen minstens 2 dingen tegelijk. Ja. Zeggen ze. Ja, nou, ik moet zeggen, ik enthousiasmeer dat ook altijd, hoor, moet ik zeggen. Goed steak, dubbel schoot steak. Healing steak. De bocht. Nou, schoolreis is afgelopen. Ja. Waar gaan jullie? Moele. Oké. Zuiderzee Museum was leuk. Ja, was leuk hè? Ja. Wat voor souvenirtjes hebben jullie gekocht? We hadden ook souvenirtjes. Was een leuke trip? Ja? Geweldig was het. Ja. Nog een geloof. Sanne, jongen. Op is op. Maar hij is niet compleet. Want